Hoe is de eerste training van het nieuwe jaar weer bevallen? Voor mijzelf heerlijk. Ik heb 2 dagen niet kunnen trainen in verband met mijn getrokken verstandskies. Dus dan is het. Doet dat pijn? Ja, de verdoving deed pijn. Ja, achteraf heb je natuurlijk ook wel een beetje pijn, maar het is niet fijn, laat ik zo zeggen. Hoe was voor jou de winterstop eventjes? Even de kop leeg? Ja, op zich, je beentjes waren wel moe. We hebben een hele mooie prestatie geleverd de eerste seizoen zelf. We hebben het heel goed gedaan. Natuurlijk is het dan wel jammer dat het op dat moment eventjes stopt. Want we zaten gewoon in een goede flow. Alleen de laatste wedstrijd niet dan. Maar ja, ik bedoel, we hebben hele goede dingen gedaan de eerste helft. En dan moet je wel goed je rust pakken om klaar te zijn voor de tweede seizoenshelft. Word je ook wat vaker aangesproken, bijvoorbeeld in Zwolle, in de stad, op je prestaties? Ik woon in Deventer, dus ik ben niet vaak in Zwolle in de stad. Ook niet in Deventer in de stad trouwens. Maar, in Deventer zullen ze misschien wel je aanspreken dan? Ja, die zullen misschien wel jaloers zijn. Maar nee, ik heb geen idee. Ik ga niet veel de stad in. Maar ik heb ook niet echt veel mensen gesproken. Natuurlijk op social media lees en hoor je wel dingen. Kun je eens meenemen als naar die flow? Kun je de vinger erop leggen waardoor het opeens zo goed ging deze eerste seizoen zelf bij jullie? Ja, ik denk met name als je ziet hoe vaak wij terug zijn gekomen van een achterstand. Dat we gewoon als team heel erg sterk zijn. Dat we niet een paar ego's in het team hebben of dat we denken dat we heel goed zijn. We werken gewoon keihard en als we een goal tegenkrijgen, laten we ons kopje niet hangen. Ik denk dat het echt ons grootste winst is van dit seizoen. Wat me ook heel erg opvalt als je hier rondloopt, de sfeer in de groepen wordt ontzettend veel gelachen, ook nu weer achter jou. Er is heel veel lol bij jullie. Ja, natuurlijk. Dat heb je altijd als je eigenlijk hoog staat en je hebt veel wedstrijden gewonnen. Dan heb je altijd veel lol. Ik bedoel, als wij nu 17 hadden gestaan, zou de sfeer ook anders zijn, ook in de groep. Ja, dat was vorig jaar zo. Ja, precies. Vorig jaar was het niet leuk, maar dat soort seizoen heb je er altijd ook wel bij. Is het dan een groot verschil qua sfeer tussen hoe het vorig jaar dan was en nu, hier in Michas? Vorig jaar moet ik zeggen, ik was de eerste 3 dagen ook ziek hier. Dus dat was ook niet een lekker begin voor mij. Heb ik ook niet van al te veel meegekregen. Maar ik bedoel, dan zit je toch anders in de sfeer. Ook gewoon op training is de sfeer ook grimmiger. Snellere overtredingen, snellere frustraties. En dat hebben we dit jaar niet. Je bent een van de meest besproken mannen op de transfermarkt ook bij PEC Zwolle. Voel je dat zelf ook zo? Ik heb wel een en ander gelezen natuurlijk, maar of ik me daar echt heel erg druk mee maak of heel erg daarmee bezig ben, niet echt eigenlijk. Ik probeer me gewoon op mezelf te focussen en op de club en op de trainingskamp. Ik bedoel, dat is uiteindelijk het belangrijkste. Ik heb het idee dat de club er wel druk mee heeft, want die willen heel graag jouw contract verlengen. Ja, voordat we op trainingskamp kwamen heb ik even met Nijkamp gesproken en die heeft een voorstel gedaan. En die heeft mijn zaakwaarnemer ook toegelicht. Ik heb mijn zaakwaarnemer nog niet gesproken, die heeft me gisteren wel gebeld. Dus ik weet nog niet hoe en wat, maar dat wil ik ook. Je hebt nog niet gelijk teruggebeld? Nee, dat wil ik ook gewoon intern houden nog. Ik wil nog kijken hoe mijn zaakwaarnemer erin staat en wat we daarmee gaan doen. Voorzitter Adriaan Visser zei gisteren, Mustafa Saimak is niet een jongen die hier gratis de deur uitloopt. Ja, het liefst niet. Ik bedoel, ik ben een jongen van de club en we doen het goed, ik doe het goed. Ik bedoel, ik hoop het niet, maar dat zal de tijd wel leren. Of het nou deze winter is of in de zomer, hè? Wat wil jij eigenlijk graag als volgende stap? Ja, wat ik wil als volgende stap? Ik bedoel, alles moet in het plaatje passen. Ik bedoel, ik wil nu niet eigenlijk heel veel over de volgende stap gaan praten, omdat ik nu nog gewoon onder contract sta bij PEC Zwolle. Ik vind dat niet fair naar mijn teamgenoten toe. Ook niet helemaal nu we op trainingskamp zijn, nu we bezig zijn op de voorbereiding op de tweede helft. Wil ik niet te veel daarmee bezig zijn. Ik vind dat niet eerlijk toe. Ook niet naar de supporters toe, ook niet naar de spelers toe. Dus die vraag laat ik nu nog even in het midden. Als je blijft, wat is er dan mogelijk met dit team in het tweede seizoenshelft? Ja, heel veel denk ik. Ik bedoel, wat we de eerste seizoenshelft hebben laten zien, dat is van grote klasse. Ik bedoel, het was niet altijd heel goed voetbal, maar ook heel veel inzet en heel veel strijd. Dus als we dat gewoon weer kunnen opbrengen, dan denk ik dat we hele goede zaken kunnen doen. Spreken jullie ook onderling met elkaar van jongens, als we nou echt allemaal bij elkaar blijven, dan? Ja, natuurlijk, iedereen weet wel dat we zeg maar, als team bij elkaar moeten blijven. Maar dat zijn niet alleen de eerste 11 spelers die vorig seizoen veel hebben gespeeld. We hebben ook gewoon de jongens nodig die net buiten de eerste 11 vallen. Die jongens moeten we er ook gewoon echt bij hebben. Het is niet zo dat we het met 11 man hebben gedaan. Maar gewoon dat we de hele selectie gewoon echt hard nodig hebben. Ook omdat we gewoon een kleine en een smalle selectie hebben. Zou je de zaak maar nog even terugbellen? Ja, dat zou ik gewoon doen.